A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Geliefde broeders en zusters, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We danken Allah subhanahu wa ta'ala voor de gunst van de maand Ramadan. We vragen voor onze profeet Mohammed de vrede en zegeningen van Allah subhanahu wa ta'ala. We zeggen alhamdulillah omdat Allah subhanahu wa ta'ala ons heel veel gunsten geeft in deze maand. En we weten dat de grootste gunst die hij ons geeft in de maand Ramadan met het vasten is zoals hij zegt in vers 183 van hoofdstuk Al-Baqarah. La'allakum tattaqun, opdat jullie godvrezend worden. Godvrezendheid, taqwallah, vrees voor de bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala is wat ons succesvol laat zijn in deze wereld en in het hiernamaals. Het eerste vers, dat gaat over het vasten, heeft Allah subhanahu wa ta'ala ons dit voorgehouden, dat we godvrezend worden. En het laatste vers, dat gaat over het vasten, daarin haalt Allah subhanahu wa ta'ala ook aan. Kadhalika yubayyinullahu linnas ayati la'allahum yattaqun. Zo legt Allah subhanahu wa ta'ala zijn versen uit aan de mensen, opdat zij godvrezend worden. Dus we zien het eerste vers over het vasten herinnert ons aan het doel van het vasten. Taqwallah, vrees voor de bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala. En het laatste vers dat gaat over het vasten herinnert ons weer aan het doel van het vasten, om godvrezend te zijn. Maar godvrezendheid zelf is niet het uiteindelijke doel van het vasten. Want we weten dat godvrezendheid een gereedschap is, een eigenschap is die wij nodig hebben om succesvol te zijn in deze wereld en in het hiernamaals. En daarom zeggen wij, de maand Ramadan is een training in godvrezendheid. Als we dus nu kijken, we zijn al over de helft van de maand Ramadan, dan kunnen we voor onszelf nagaan met de begeleiding van de Koran of wij daadwerkelijk toenemen in godvrezendheid. En direct na de versen van het vasten geeft Allah subhanahu wa ta'ala ons een test om na te gaan of we daadwerkelijk die godvrezendheid hebben en dat wij dat in praktijk kunnen brengen. Hij zegt in vers 188, Ba'udhu billahi minasyaitonir rajim, wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukam. In dit vers zegt Allah subhanahu wa ta'ala, en eet jullie bezittingen, jullie eigendommen niet uit onrechtvaardigheid. Dus neem van geld of van eigendommen van anderen of van elkaar niet onrechtmatig. Dat is de eerste test waarin Allah subhanahu wa ta'ala onze godvrezendheid gaat beproeven. Of we daadwerkelijk godvrezend zijn. Want we weten in ons dagelijks leven komt dat heel veel voor. Dat mensen bezittingen van anderen op onrechtmatige manier nemen. Dat zij bijvoorbeeld geld aannemen zonder dat zij ervoor hebben gewerkt. Dat zij geld van anderen stelen of dat zij geld verduisteren. Of dat zij geld verdienen uit fraude, uit smeergelden. Zijn allemaal manieren hoe mensen geld of bezittingen van anderen op onrechtmatige manier eten, nemen en gebruiken. Dus geliefde broeders en zusters, wanneer wij nu in de maand Ramadan tijdens het vasten godvrezendheid willen hebben, dan moeten wij beseffen dat dat niet het uiteindelijk doel is. Godvrezendheid hebben en dat wij daarmee zeggen, ik ben nu godvrezend, ik ga pronken ermee dat ik heb gevast, dus ik heb die godvrezendheid. Nee, die godvrezendheid wordt op de proef gesteld door Allah subhanahu wa ta'ala. Zijn wij in staat met die godvrezendheid afstand te doen van het op onrechtmatige manier eten,
nemen van geld van anderen of bezittingen van anderen. En we weten, Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons bepaalde zaken verboden. Zaken die verleidelijk zijn, omdat we veel geld daarmee kunnen verdienen. Bijvoorbeeld door te dobbelen en alle soorten van vormen van kansspelen. Bijvoorbeeld loterijen of casino's, waar men heel veel kan winnen indien men meedoet. Maar dat heeft Allah subhanahu wa ta'ala verboden, omdat het in feite oneerlijk is dat jij zonder te werken, zonder dat jij risico's draagt, dan een groot bedrag kan krijgen. En hetzelfde ook met rente. Wanneer we kijken naar de rente, dan weten we dat we daar helemaal geen risico's willen dragen, maar we willen wel verdienen. En dat is tegen de principes van de islam. Want de islam stelt voor rechtvaardigheid. Dat wanneer we iets willen verdienen, dat we daarvoor moeten werken. Dat we daarvoor risico's moeten dragen. Dus geliefde broers en zusters, in de maand Ramadan moeten wij nu alle moeite maken om afstand te nemen van de rente. Dat we afstand nemen van het op onrechtmatige manier nemen van geld. Dat je bijvoorbeeld salaris krijgt aan het eind van de maand zonder dat je ervoor hebt gewerkt. Dat mensen die godvrezendheid dat doen, dan zeggen we nee. Dat is geen godvrezendheid, want hij heeft zijn geld op oneerlijke manier verdiend. We zijn slechts beheerders op aarde. Wij zijn niet de eigenaren ervan. Wanneer we dus dingen nemen die in feite haram zijn, die niet van ons zijn, dan bewijzen we daarmee dat we hebben gevast, maar we hebben die godvrezendheid niet verkregen voor Allah subhanahu wa ta'ala. Slechts een herinnering voor mij en jullie allemaal, dat wij inshallah die godvrezendheid kunnen verkrijgen voor Allah subhanahu wa ta'ala en dat wij dat in praktijk kunnen brengen. Op de eerste plaats, zoals het voorkomt in de Koran, direct na de versen van het vasten, dat wij geen geld aannemen op onrechtmatige manier. Dat wij niets aannemen zonder dat we ervoor hebben gewerkt. En dat wij inshallah daardoor onze bezittingen, ons geld puur en zuiver houden. En dat we daardoor succesvol kunnen zijn en het paradijs kunnen betreden. Ik besluit met wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.